Dit is het derde filmpje over de historische context Republiek. En het gaat hier over het ontstaan van de Gouden Eeuw. Onze 17e eeuw wordt zo genoemd. We zitten in tijdvak 6, de tijd van regenten en vorsten. En de volgende onderwerpen gaan aan bod komen. Waarom wordt die 17e eeuw de Gouden Eeuw genoemd? We gaan het hebben over de moedernegotie, de VOC, de WIC. Over de inname van Antwerpen en de blokkade van de Schelde. Over Stapelmarkt Amsterdam. Andere aspecten van de Gouden Eeuw en burgerlijke cultuur. En tot slot het rampjaar 1672. Maar de hoofdvraag is, waardoor ontstond in de Republiek de Gouden Eeuw? En wat waren de kenmerken van deze bloeiperiode? Daar gaan we naar kijken. Waarom Gouden Eeuw? Onze Gouden Eeuw was onze 17e eeuw. Waarom wordt die eeuw zo genoemd? Nou, de Republiek werd toen heel erg rijk vanwege de wereldhandel. Het rijkste land ter wereld. En wij speelden de hoofdrol in die internationale handel en hebben daar dus ook heel veel mee verdiend. En Amsterdam groeide in die 17e eeuw uit tot het handelscentrum van de wereld. Bijna alle belangrijke handelsstromen gingen via Amsterdam. Dat heeft natuurlijk heel veel rijkdom gebracht. Dat internationale handelssucces, waaraan wij die Gouden Eeuw te danken hebben, begon al in de 16e eeuw met de moedernegotie. Dat was de handel met het Oostzeegebied. Je ziet op het kaartje de Oostzee, dat is als je voorbij Denemarken vaart, richting Duitsland en Polen onder andere. Kooplieden uit met name Amsterdam importeerden daar massaal heel goedkoop graan en hout. En die verscheepten dat terug naar de Republiek. Die eigenlijk toen nog niet bestond, dus we moeten het eigenlijk de Nederlanden noemen. En wat daarmee gebeurde als ze in Amsterdam aankwamen, dat werd vaak eerst in pakhuizen opgeslagen tijdelijk. Maar als er dan ergens in andere delen van Europa, vooral in Zuid-Europa, ergens hongersnoden dreigden te ontstaan, omdat er oorlogen waren, dus veel landbouwgrond verwoest, of doordat daar oogsten mislukten vanwege het klimaat, kwamen die handelaren uit Amsterdam meteen in actie, haalden ze die pakhuizen leeg, al het graan werd ingeladen in de schepen en ze voeren daar naartoe. En dan werd daar in Zuid-Europa dat graan voor een hoge prijs doorverkocht, dus met veel winst. Zo hebben die handelaren daar veel mee verdiend. Als ze daar toch waren, namen ze meteen allerlei wijn bijvoorbeeld weer mee terug. En dat verkochten ze dan weer in het Oostzeegebied. Daar hebben ze ook weer veel mee verdiend. Dus je ziet eigenlijk, die kooplieden uit Amsterdam, die worden eigenlijk op handelsgebied de verbinding tussen het Oostzeegebied en de Middellandse Zee, plus ja, de gebieden die aan de Atlantische Oceaan liggen. En die moedernegotie, de moederhandel dus, is de basis geweest van de internationale handel van de Republiek. Ook in de 17e eeuw, de Gouden Eeuw, zijn wij daar het meeste mee blijven verdienen. Nou, voor de boeren in de Republiek was die moedernegotie ook handig. Want zij deden ook wel aan akkerbouw, ze verbouwden ook graan, maar dat ging hier niet zo goed in het laaggelegen, drassige Nederland. Een groot gedeelte van het land ligt onder de zeespiegel, de grond is daar heel drassig, dus graan groeit daar niet zo goed. Dus dat levert ook niet zoveel op. In plaats daarvan konden die daarmee stoppen en dus beginnen op grotere schaal aan de veeteelt te doen. Dat kon hier wel in dat grasland. Ze konden dus zich toeleggen op het produceren van boter, kaas en vlees. En dat leverde bij verkoop veel meer op dan graan. Ook konden zij zich bezig gaan houden daardoor met commerciële landbouw. Landbouw gericht op de handel. Zij gingen die boter, die kaas en het vlees niet alleen verkopen in de buurt, maar dat werd echt geproduceerd met het oog op de export. Dat werd door die handelaren weer verkocht in het Oostzeegebied, in Engeland, in Zuid-Europa. Dus daar werd ook veel meer verdiend. En daar kregen die boeren natuurlijk ook een deel van terug. Dus dat was voor hun ook een welvaartsbron. Nou, het handelssucces werd nog versterkt in de 17e eeuw door de Verenigde Oost-Indische Compagnie, de VOC, die werd opgericht in 1602 door het bestuur van de Republiek, de Staten-Generaal. En de Staten-Generaal gaf de VOC het handelsmonopolie voor de handel met Indië, Azië dus. En de VOC ging daar vooral specerijen, porselein en thee vandaan halen. Dat werd voor veel geld verkocht aan de rijke mensen in Europa. En daar werd dus veel mee verdiend. En hoe ging de VOC dan te werk? Nou, ten eerste hadden ze schepen waarmee ze natuurlijk daar naartoe gingen varen. Die waren bewapend met kanonnen. En daar voeren ook soldaten mee. Dus het was een heel bijzonder bedrijf dat die dat mocht.
Maar dat was natuurlijk nodig, omdat ja, op die zeeën waren ook de vloten van de concurrenten te vinden. De Spanjaarden bijvoorbeeld, of de Engelsen of de Portugezen. En die moesten natuurlijk wel uit die gebieden worden weggejaagd om het handelsmonopolie ook echt te kunnen afdwingen. En dat is gelukt. De VOC heeft daar in Indië, op die specerijeneilanden en dergelijke, heeft daar handelsposten gesticht. En ze hebben daar de concurrenten kunnen wegjagen. Dus op een gegeven moment hebben zij daarmee de situatie kunnen creëren. Als jij als rijke Europeaan specerijen of porselein of thee of zijde of weet ik veel wat uit Indië wilde hebben, kon je dat alleen maar krijgen via de VOC. Dus moest je daar ook goed geld voor betalen, was geen concurrentie. En heeft de VOC dus veel geld mee verdiend. Bij die handelsposten daar in Indië sloten kooplieden van de VOC overeenkomsten met lokale Indische vorsten. Die zorgden ervoor dat de boeren genoeg specerijen verbouwden en dat ze die voor lage prijzen kwamen afleveren bij de VOC. Deden ze dat niet, en dan gebruikte de VOC gewoon geweld om ze te dwingen. Nou, een belangrijk persoon binnen de VOC was Jan Pieterszoon Koen. Een van de eerste gouverneur-generaals, de hoogste bestuurders van de VOC in Indië. Hij heeft voor een groot deel de basis gelegd voor het handelssucces van de VOC daar in Indië. Maar het is ook een berucht figuur geworden die geweld zeker niet schuwde om dat handelssucces mogelijk te maken. Voorbeeld daarvan is in 1621 voorgevallen. Wat was er aan de hand? Er is een eilandengroepje daar in Indië, dat heette de Banda-eilanden. En daar werden belangrijke specerijen voor de VOC verbouwd door de lokale bevolking. Maar de bevolking daar was ontevreden met de lage prijzen die de VOC aan hun betaalde. Daar waren ze boos over. Toen hebben ze op een gegeven moment stiekem specerijen verkocht aan de Portugezen, de grote concurrenten van de VOC. Nou, en toen Jan Pieterszoon Koen daarachter kwam, was hij natuurlijk behoorlijk woedend. En heeft hij de opdracht gegeven om de totale bevolking van die Banda-eilanden uit te moorden als wraak en als boodschap aan andere volken daar in Indië: dit moet je niet doen. Je moet het handelsmonopolie van de VOC respecteren. Dat zie je op dit plaatje gebeuren. De VOC heeft daar speciaal samurai-krijgers uit Japan voor gehaald, want die zijn goed met van die scherpe zwaarden en die hebben daar eens eventjes flink huis gehouden onder die bevolking van de Banda-eilanden. En daarna is de VOC op die eilanden zelf specerijenplantages begonnen die ze lieten bewerken door slaven. Dus een harde maatregel om het handelssucces van de VOC veilig te stellen door Jan Pieterszoon Koen. In navolging van de VOC werd ook de WIC opgericht, de West-Indische Compagnie. En men hoopte dat die net zoveel succes zou hebben als de VOC, maar dan aan de andere kant van de wereld, namelijk gericht op Amerika en West-Afrika. Ook zij kregen een handelsmonopolie en naast dat het een handelsbedrijf was, moesten zich ook gaan bezighouden met kaapvaart. Schepen kapen van met name de Spanjaarden, waarmee we toen nog steeds in oorlog waren. Dus op zee de Spanjaarden bestrijden, een soort piraatjes spelen. En waarin handelde de WIC? In Afrikaanse slaven. Daarvoor hadden ze slavenforten aan de kust van West-Afrika, waar de slaven werden verzameld voordat ze in de schepen gingen om naar Amerika te worden gebracht. En in Amerika werden ze dan verkocht aan plantagehouders. En bovendien begon de WIC daar ook zelf plantages voor met name suiker, tabak, cacao, later ook koffie. En die producten verscheepten ze weer naar de Republiek om in Europa te verkopen. Alleen daar in West-Indië was de concurrentie van andere landen veel groter. En dat heeft ervoor gezorgd dat de West-Indische Compagnie het handelsmonopolie niet heeft kunnen afdwingen. En dus ook niet winstgevend was, met als gevolg dat ze in 1674 failliet is gegaan. Dus het was niet zo'n succesverhaal als de VOC in Indië. Die WIC is gaan deelnemen aan de driehoekshandel. Die ging als volgt. Vanuit Europa voeren de WIC-schepen naar de westkust van Afrika en ze namen mee vuurwapens, ijzeren sabels, textiel, zilver en sterke drank. Daarmee kochten ze slaven van Afrikaanse vorsten. Die slaven waren vaak krijgsgevangenen uit lokale stamoorlogen daar in Afrika. Die slaven werden door de WIC met de schepen naar Amerika verscheept, daar verkocht en te werk gesteld op plantages. En op die plantages werden dus producten als suiker, cacao, tabak verbouwd. En die werden vervolgens door de WIC dus naar Europa verscheept om hier te verkopen. Maar te veel concurrentie hebben ze niet kunnen uitschakelen en dus was de WIC niet erg succesvol en zeker niet winstgevend.
De tweede factor naast de moedernegotie die het handelssucces, de rijkdom van de republiek in die Gouden Eeuw heeft mogelijk gemaakt, was de gebeurtenis waar we het nu over gaan hebben. Amsterdam werd de handelshoofdstad van Europa en zelfs van de wereld. Tot 1585 was dat Antwerpen in de zuidelijke Nederlanden, maar 1585 namen de Spaanse troepen Antwerpen in. De republiek reageerde toen door de oorlogsvloot naar de Schelde te sturen en die daarmee te blokkeren, die af te sluiten. De Schelde was de rivier die Antwerpen aansloot op de zee. Daardoor kon er geen schip meer in of uit en de handel en nijverheid in Antwerpen vielen dus helemaal stil. Wat gebeurde vervolgens? Veel kooplieden en gildemeesters en weet ik wat allemaal uit Antwerpen en de zuidelijke Nederlanden vluchtten naar het noorden, vooral richting Amsterdam. Deels omdat ze vaak calvinistisch of joods waren en dus bang waren voor vervolging door de katholieke Spanjaarden, maar vooral ook, ja, ze konden niks meer verdienen, dus ze wilden naar het noorden waar dat wel weer kon. En heel belangrijk, zij namen veel kapitaal mee, geld, hun handelskennis en vooral internationale handelscontacten die ze konden voortzetten nu vanuit Amsterdam. Dus zo zie je dat Amsterdam de belangrijkste stapelmarkt handelsstad van Europa en de wereld wordt. En zoals je op het kaartje ziet, bijna alle handelstromen gingen verlopen via Amsterdam. Dus er werd hier veel geld mee verdiend. Omdat we hier zo rijk werden, vooral de regenten en de handelaren, kwam hier ook in de 17e eeuw de kunst in de republiek tot grote bloei. Want ja, er waren veel rijke mensen en die konden dus ook veel geld uitgeven aan bijvoorbeeld schilderijen. Daarom hebben we hier toen een paar hele beroemde, wereldberoemde Hollandse meesters gehad. Kunstschilders, waarvan Rembrandt natuurlijk de bekendste is met zijn Nachtwacht. Nog altijd een van de beroemdste schilderijen ter wereld. Naast de prestaties op kunstgebied werd de republiek toen ook koploper op wetenschappelijk gebied. We hebben toen een aantal beroemde geleerden gehad. Bijvoorbeeld Hugo de Groot, die hier op de bovenste foto ziet. Antonie van Leeuwenhoek, de onderste foto. En Christiaan Huygens. De verklaring voor dat succes was vooral dat we hier niet de invloed hadden van de katholieke kerk en de paus, die in andere landen veel wetenschappelijk onderzoek hebben tegengewerkt of zelfs hebben verboden, omdat dat bedreigend was voor het verhaal wat de kerk de mensen wilde laten geloven. Daarnaast was er hier in de republiek een relatieve vrijheid van denken. Je hoefde hier als wetenschapper niet heel erg bang te zijn dat als je onderzoek deed, dat je daarvoor, als je schokkende ontdekkingen deed, dat je daarvoor in de gevangenis belandde of werd verbannen. Of dat je heel erg werd tegengewerkt. Je kon hier redelijk vrij te werk gaan. Dat trok natuurlijk veel geleerden aan. Daarnaast, in de republiek was ook sprake van relatieve religieuze tolerantie. Er waren hier dus geen geloofsvervolging. Je had hier ook gewetensvrijheid. Ja, je mocht je eigen geloof in feite kiezen. Maar de republiek was wel officieel een calvinistisch land. Dus je kon alleen een hoge bestuursfunctie krijgen als je calvinist was. Maar er werd dus niemand vervolgd. Dat was vooral vanwege de handel. Kijk, je kon wel Joodse mensen of katholieke mensen gaan vervolgen. Maar ja, je wilde er ook mee handelen om er geld aan te verdienen. Dus dan moet je ze te vriend houden. Dus die werden met rust gelaten. Maar katholieken werden wel als tweederangs burgers beschouwd. Mochten eigenlijk hun geloof niet uitoefenen in het openbaar. Mochten dus ook geen kerken hebben. Daarom hebben zij op een gegeven moment zogenaamde schuilkerken gemaakt. Van buiten waren het doodgewone huizen, gebouwen. Zag het er in ieder geval niet uit als een kerk, maar van binnen wel. En dit werd geaccepteerd, gedoogd, door de vingers gezien door de calvinisten. Dat vonden ze nog net oké. Maar werden dus wel achtergesteld, die katholieken hier. Nou, hier in de republiek hadden we geen hofcultuur, want we hadden geen vorst. Want de regenten bepaalden alles, de rijke burgers die vooral fortuin hadden verdiend met de handel. En zij lieten hun geld ook graag rollen. Ze gaven veel geld aan schilderijen, aan specerijen en thee, aan grachtenpanden zoals in Amsterdam en aan tulpen. En je ziet ook hier op de schilderijen zie je van die rijke regenten, handelaren, bestuurders. De Gouden Eeuw die gaat eigenlijk eindigen in 1672. Dat jaar is een rampjaar voor de Republiek. We worden namelijk van alle kanten aangevallen. Van op zee door de Engelsen, door twee katholieke bisschoppen met eigen legertjes vanuit Keulen en Münster in Duitsland en door de Fransen over het land. Gevolg, de handel valt bijna stil, problemen met de nijverheid en de Republiek, ja, die verdiende in één keer minder, wordt een stuk armer. We hadden ook geen stadhouder meer en die oorlog die verloopt heel erg slecht. En wie krijgt de schuld? De raadspensionaris Johan de Witt en Cornelis de Witt. Die hadden niet genoeg geïnvesteerd in het leger en die hadden tegengewerkt dat er een nieuwe stadhouder zou komen. Dus zij kregen de schuld van die slecht verlopende oorlog en de economische ellende. En daarom werden zij ook vermoord door aanhangers van de familie van Oranje die weer
een stadhouder wilde gaan leveren, Willem III. Dat was het filmpje.